In het begin. Het woord. Nee, dat is pas tegen het einde. Het woord is pas tegen het einde. Ja. Dus nu, na hoe lang al na het woord is, nog dichter tegen het einde. Als er een einde is. Ja, dat zeg je. Mag ik niet zeggen. Van wie niet? Kan ik niet zeggen. Van of er een einde is. Oh. Het begin... Wanneer was het begin? Wanneer? Hoe lang geleden? In tijd. Ja. Hoe lang geleden? Geen idee. Het begin was voor er tijd was. Ja, als iets begint, begint toch iets? Tijd moet geboren worden. Voor die geboorte is er geen tijd. Nee? Het begin was er voor er tijd was. Hoe lang voor er tijd was? Hoe lang duurt een droom? Hoe lang duurt dood zijn? Lang? Ja? Je zegt wel voor er tijd was. Ja. Maar voor suggereert toch tijd? Ja. Voor er tijd was, was er een voor er tijd was. Dat was het begin. En wat was dat? Van alles? Het begin was van alles. Was het begin niet één ding, één iets? Was het begin niet een niets? Misschien. Dat was voor het begin. Daar weet ik nog minder van. Dan van het begin, dan van voor er tijd was. Maar het begin, dat waren in elk geval twee... Of één, dat zich splitste, toen twee dingen, twee friemels. Twee friemels. Snaren worden ze genoemd. Strings. En al geen flauwe. Ik zeg niks. Snaren. Dat was het begin. Daarmee begon het. Wat? Het. Dit. Wij. Twee friemels. Die elkaar gewaar werden. Gewaar werden. Stel je voor. De wereld bevolkt met mensen. Twee mensen. Nou, of 20. Of 100. Of 1 miljoen. Met nog 1 miljoen nullen erachter misschien. En die... Staan? Die staan alleen maar. Nemen elkaar alleen maar waar. Doen niets. Ze nemen elkaar alleen maar waar. Uitsluitend naakte zenuwen. Trillende naakte zenuwen. Niet eens trillend. Lucifer. Die mens. Die snaren. En dan? Dan begint het. Wat? Het. Het vechten, het neuken, het doden, het splitsen, de vernietiging, de schepping, het samenklonteren, het liquideren. Het leven? Nee. Nee? Nee, als je dat al leven noemt. Nee. Judith!